Van ruim 13 kilometer door Dalfsen. En dat betekent voor de harde werkers maar één ding. Blaar op de vingers, weet je zien? Ja. Is herstellende. Blaren en splinters, ja, van alles en nog wat. Ja. Het was een hele beproeving, maar we zijn ontzettend blij. En trots mogen ze zijn. De verbindingsploeg heeft samen met de Dalfse bevolking de afgelopen 2 weken meer dan 90.000 oranje en rood-wit-blauwe vlaggetjes aan elkaar geknoopt. Ruim 13 kilometer. En daarmee is het Londense record van 10 kilometer ruimschoots verbroken. 's Ochtends 30 kinderen, 's middags 30 kinderen en gewoon weer kilometers aan elkaar knippen. Prachtig. Anderhalve dag voordat we eigenlijk daadwerkelijk aan het werk gingen, kwamen we tot de conclusie dat we dus 10 kilometer moesten overbruggen. Want we hebben alle zeilen bijgezet. Door de hele Dalfse bevolking zijn er handen vrijgemaakt om die vlaggetjes, die extra 5 kilometer op maat te maken. We hebben nog meer vlaggetjes kunnen scoren. Mensen haalden de zolders leeg. Uiteindelijk zijn we tot het resultaat gekomen wat je net gezien hebt. En dat hangt nu. En dat heeft ons tot het nieuwe wereldrecord geleid. En nu een biertje. En nu een biertje. Graag.